Ik doe het weer een volle jesdag met een krachtig onthudde weer in het kust- en waardgebied. Maar ik nog buien en buiken, soms ik stevige buien. En hoe stevige buien sprutsen, die wieren er juist ik, de Aroene nacht en juist doen. Met hagel, met tonger, maar soms flink wat wetter. In Zuid-Bieren bij 28,8 mm uittappen van de maan. En in Boeren weer dat 13 mm, dwaaien 18,5, om maar even een paar voorbeelden te nemen. Wel de komende dagen een aantal buien, maar het zal wat minder wierd worden. Joen en vannacht de meest groene lucht. Maar wat rein in het zuidelijke pad van de provincie. Een aantal buien nog in het kust- en waardgebied. Maar in het waardgebied kans op tonger. En die buien, kans die neemt ik weer taalletter vannacht. Maar dan binnen de opklarings. Temperaturen vannacht zo'n 9 graden. Een koude nacht, maar een zwak ontmatige wind op het vasteland. Uit het noordwesten en westenwaai in het kust- en waardgebied nog vrij krachtig. Morgen, een dag met meestentijds bewolkt waren, maar toch zie ik nog een paar opklarings. Een aantal buien of buikjes in het kust- en waardgebied nog altijd maar kans op tonger. Temperaturen morgen, ik denk zo om er bij de 15 graden heen. De wind west-noordwest, matig en vrij krachtig. In de joentijd ik nog een paar buien, maar ik werd eens even een droge periode en dan zetten we terug naar het fruitsog. Tonsje, houden we het net droog. Tonsje, een temperatuur om er bij de 15 graden heen. Ja, eerst nog even zinnen, let erin. En de wind uit het zuidwesten waait. Vreed, heel goed en buiken. In de midden, in de joentie droeg waar, denk ik, de zinnen erbij 16 graden. Sneun, een prima dag, zandje of 18 graden. En op sneun de zinnen erbij, ik een protte bewolking, maar wel droeg waar. En dat zult snel net oorzaken. We maken morgen, maar weer even in het jestwaarsje in.